let op. Op jullie hurken. Let op, daar gaan we, hè. En wasuma. Een schoonmaakdansje. Goed zo. Goed zo, hè. En we gaan wapperen. Heel goed. Goed, hè? En frommel je doekje. Poets de zeeplant. En kunnen we ook met onze billen poetsen? Is het gelukt, Jocelyn? Goed zo. En even je andere hand. En poetsen met die billen ook, hè? Lukt dat? Goed zo. Oké. En de zeebodem. Goed poetsen daar, Ruby. Doe je best, hè? En dan gaan we wapperen. Van boven tot helemaal beneden. Goed zo. Frommel op. We gaan poetsen. De walvis, dat is best veel werk, zo'n walvis. En je andere hand. En de billen mogen ook mee poetsen, want daarachter zwemmen vissen. En die kan je dan gelijk schoonmaken. Zie je dat? Ja, goed zo. Leuk, hè? En dan gaan we nog eens voor de finishing touch. Voor de laatste mooie schoonmaken. En wappen. Goed zo. En frommel je doekje. Er zijn nog een paar vissen die opgepoetst moeten worden. Doe mee, hè? Wissel van hand. Goed zo, keurig. Heel goed. Volgens mij is alles schoon. We gaan klappen en stappen. En wacht even, wacht even. En we gaan springen. En we gaan swingen. Met die billen zo die we net hebben gedaan. Goed zo. Heel goed. En nog eventjes klappen en stappen. Heel goed. We gaan dus gewoon de komende tijd gaan we met plastic aan de slag. Dan gaan we wat vertellen over plastic en wat er allemaal bij komt kijken. En we gaan een beetje knutselen. En na de kerstvakantie, we gaan ook nog sorteren. Plastic sorteren en knutselen. En dan gaan we na de herfstvakantie gaan we nog verder knutselen. En dan ga ik even laten zien dat we allemaal kunnen maken. Kijk, we kunnen sowieso heel makkelijk met allerlei soorten plastic en knutselmateriaal kunnen we maskertjes maken. Dit hebben we gemaakt met andere workshops die we gedaan hebben. We gaan ook plastic versnipperen, dat heet schredderen. Dan krijg je allemaal zulke kleine stukjes. En die gaan we in een machine stoppen en dan kunnen we bijvoorbeeld een armbandje maken. Of we kunnen een bakje maken voor gummetjes of voor snoepjes of whatever wat. En we kunnen ook nog, als we heel veel zacht plastic hebben, een lamp maken. En die zie je daar. We kunnen van deze blokken gaan persen. En eigenlijk, dit is schuim. Dit is schuim waar ze bijvoorbeeld, waar ze laptops bijvoorbeeld, die zitten altijd in een doos. Hè, als je een computer koopt. Nou, en dan heb je van dat zachte schuim. En dan persen ze deze blokken van. En eigenlijk, volgende keer nemen we die machines mee, maar dit is eigenlijk gewoon een groot wafelijzer. Dus je hebt een apparaat wat er ongeveer zo uitziet. Er zit hierboven een opening en dan stop je helemaal vol met plastic, met zacht plastic. En hoe witter en hoe schoner het plastic is, kijk, want dit zie je, dan krijg je allemaal vlekjes in je beeld. En als je nou heel veel goed, schoon, wit plastic maakt en je stopt er een ledsnoer in, een lampje. En dan pers je het en dan smelt hij de zijkanten dicht en dan heb je een lamp. Goed zo. Ja, blijf maar, maak eventjes je viool. Maak mijn viool niet meer hier. Dus altijd mooi. En dan.
in het algemeen is vrij goed. Doe bij toe. Eerst met pizzicato. Dit pizzicato? Ja? Ja, die mag je klein. Oh, dat is goed. Weet je wat uw duim moet plaatsen? Ja. En dan een klein beetje zo verder. Ja, doe maar. Dat is deze, ja? Ja, ik zat heel even na te denken welke eerst kwam. Een beetje meer naar hier, hè? Ja, doe maar. Voilà, is er goed? Voilà, oké. En ook strijken? Ja? Heel goed. Mooi. Je polsje. Weet je nog? Mooi. En niet vergeten de streken. Altijd streken, streken. Heel mooi streken. Langer streken. Ja. Een beetje zo. Zaken. Ja, mooi. Ja, voilà. Begin maar met de la. Doe maar. Je maakt echt mooi. Ja, geniet van je, niet te snel. Je doet heel mooi en blijf rustig strijken. Dat is zeer belangrijk voor jouzelf. Je schouder naar beneden zakken en dan kan het heel mooi klank maken. En deze dans die was natuurlijk klaar voor onze grote voorstelling 12 en 13 december, die niet doorgaat. En deze dans was precies klaar voor onze coronasluiting. En we waren net bezig met de volgende dans te gaan beginnen. En toen moesten wij dicht. Tot en met nu eigenlijk. We hebben nog wel wat buiten kunnen dansen, maar dans is helaas geen buitensport.
En gelukkig maar, want we hebben onze mooie prachtige zaal. En geen voorstelling in december, maar zodra het weer kan, dan racen wij het theater in. Dit tekentje van recyclage, zie je dat? Ja. Dit tekentje vind je op elk stukje plastic. Als het goed is. Als het goed is op elk stukje plastic. En dan zie je een cijfertje. Je ziet 1, 2, 3, 4, tot en met 7. 4. En waarom denk je dat het 4 is? Omdat ik het had gezien. Deze? Goede ogen. Oh, dan heb je echt super scherpe ogen. Maar het is toch niet 4. Oh, hè. Wat staat daar? 2. 2. Hartstikke goed. De helft. Nu hebben we geluk, want 2 is een beetje elastisch. En is heel goed om te versmelten dat we weer iets nieuws mee kunnen maken. Dus het is eigenlijk zoals dat. Of die gekke knots, of een armband, of een potje. Ja, papier kunnen we niet gaan branden. En zeg maar even... Allemaal ijzer. Bij deze staat een knop. Kijk maar. Ja, dat is ook wel één. Oh, dat ruikt lekker. Tamara heeft 5. Is dit zacht? Ja, Natuurlijk, zacht ga je krijgen. waar moet dit? Je kan het niet Is dat taai of niet? Dat is taai, hè? Dat is echt heel taai.